van alles van mij. En er zitten twee dames te breidjen. Annelies van der Goort, oud-collega van mij. Je bent Omroep en Karen Bies. Werk het je nog altijd. Nou dames, ik ken je als power ladies. En ben je hem te breidjen? Dat is ik power, toch? Ja, dat eigenlijk wel, ja. Beppe power of zo, denk ik. Wat is de onleiding van deze breienpartij? Nou, wij gaan een breiweekend, een handwerkweekend op Skielge. Mindful handwerkje. Om voor mensen die het altijd heel druk gaan met werk en huishouding en zo, dat we eens een keer met elkaar een weekend naar Skielge gaan. Om daar de dingen automatisch wat we ooit aan begonnen binnen en nooit in slagje. Hij met breidjen krijgt of doe je dat al heel lang? Dit al heel lang. Dat moesten wij vroeger op squallen leren. En van dus mem en dus Beppe, die braidt je al jaren. Ja. Nou, en dus ik heb heel wat kilometers breiden, denk ik. Doe, Karen? Ja, ik heel wat truien, maar ja, ik heb al jaren net met die in. Dus ik ben nu eigenlijk weer begonnen. En we gaan 28 oktober naar Skielge en we noegen je mensen uit die ik mij willen om een weekend met u te breiden of te haken of te naaien op Skielge. Maar lekker niet vriendin is. Maar Molly en vooral of is het een damesweekend? Het mij, mijn maalje, maar ik weet niet dat ze er nog aan hebben. Ja, maar ik wil net discrimineren. Nou. Hey, kom aan, waar ben je bron? Je zit het heel uur nog te breidjen. Ik vind het, wat breid je onder de hoenekop? Heerlijk. Ja, hè? Ja, dus is favoriete bruidsmuziek. Ja, dat kan ik me voorstellen. Nou, dit wil wel qua snelheid, Annelies, met de breierij van, hè? Geweldig. Ik ben een beetje oorleden, maar dat jouwt niet. Het hartstikke mooi. Zit er geen missen slagen, hè? Ja, dat mag ik tussen maar even beschrijven. Wat wordt dit eigenlijk? Nou, dit wordt een sjaal. Ook gewoon een sjaal. Nou, voor de dochter. Ja. Tenminste, ik hoop dat ze mooi vindt. Ja, vast wel. En de korte tien komen er weer onder, hè? Daarom. Het is mooi op die iets. Karen, wat doet dat knap, joh. Dit is een sjaal, trouwens. Nou, dit wordt, ja, het zou een poncho, maar ik denk dat hij wat te grut wordt. En dan, misschien wordt het dan een sjaal en ooit wordt het, als ik nog meer aan, wordt het een kersen. Zo kom je er altijd uit. En onderzetter ken ik nog. Ja, dat ken ik nog. Ja, nou, dan kan je mail mooi krijgen. Ja, goed. Misschien hebben de dames hier nog even. Dan kunnen wij de uitlopers even op plak zetten. Die jongens, die maken vast kleerstingen in. Hey, Karen, dat onthaasten, hast du dat ze bot nedig, hoor? Ja, dat heb ik bot neder. Viel die altijd wel Johnny Vleen hier op de redactie? Nee, dat hebben ze mij. Maar ik de breidje doen. Ja, misschien helpt het wel, ja. Nee, Ik vind het ook een leuke invalshoek. Het is een beetje onthaasten op het eiland. Prachtig eiland, Skielge natuurlijk. Volkshege squallen. ja, op een volkshegenskvallen. En we gaan natuurlijk breidjen, maar we gaan ook het strand op en gewoon een beetje kletsen. Ja, onthaasten. Een onthaastingsweekend. Het is een heel weekend, hè? Het begint op Vrijdag. We gaan op Vrijdag, de kist de middags hinnen. En snijdt Jon dus best weer om. Dus ik hoop je dat we dan alles aanmaatje wat we ooit aan begonnen binnen. Dat is geen criterium, toch? Nee, natuurlijk niet. Nee. En we nemen zelf ook bakken vol met restjes mee. Dus mensen die het mij willen, die kunnen gewoon beginnen bij ons. En ja, het moet vooral gezellig worden. En het is net zo dat wij nou handwerkjuffen binnen of zo, hè? Zo goed kunnen we nou, ik weet net dat wij het spul wel even oernemen van de mensen. Een beetje een stekken ophellen, dat slaagt het wel, maar ja. Hoe zit het nou? Maar je bent hartstikke jong, leeftijdsgenoten. Ben je op proto ontbreidje worden aan het haken? Nou ja, dat is dus het probleem, hè. Terug al je gedoe en drukte kom je daar helemaal niet meer rond aan. Je hebt een huishouden en die ene moet hierin en de andere moet daarheen. En carrière. En je hebt nog een carrière vanzelfs. En je wordt nog wel eens met je vrienden op stap. En dus dat bloot erbij. Hè, wat je vroeger zo leuk vond. En dat is een beetje het idee van het weekend. Hè, van eindelijk een heel weekend waar we het oors helemaal niet meer aan aankomst. Dat is het. En meer is het net. We hebben helemaal geen pretentie dat we de hele grote dingen te staan brengen. Maar het is puur voor de lol. En het is ook gezellig met een club Frali en Molly. Ik leuk bij elkaar. En niks mot, alles mooi. En nou ja, zo. En er is nog plak. Dus mensen die het leuk vinden. Ja. Die kennen nog mooi, hè? De informatie, dat kun je wel vinden op de site van de Volkshegenskvallen, denk ik. Daar staat het op. Ja. En ons maar even mailen. En we zitten project Jen, dus ik is dus ook op Facebook vinden. Project Jen op Facebook? Oh, okay. Ja. En ons even mailen nw@omroepfriesland.nl. Dat is het adres van Noorderwinder Stuurk. Het weer terug. Doe nog even een lekker bruidje. Kom straks wel even bij je bron. Even naar de bank daar. Dames, bruidje. Project Jen, even via de Facebookpagina, dus Project Jen ook, hè? Project Jen. Ja, het is een oordeel aan alle beppers van Friesland. Vind ik mooi. Heel mooi gebaar. Bedankt, hè? En nog even de datum. Wanneer is het? Welk weekend? 20 en 30 oktober. Het is net altijd duur, denk ik, hè? Ik weet niet meer precies wat het kost. Hartstikke. Ja, het is... Sliepen en de hele handel. 200 voor... Nou, is niks. Dat is niks, man. En dan krijgt u ze erbij. En het concert van uitlopers. Leuk dat we er wint. Succes. Jen dus.